Je kunt Sinterklaas krijgen. Heb je niet iemand van de macht Sinterklaas gezien? In het ziekenhuis en ik krijg Sinterklaas schat niet meer gezien, dus ik zou echt niet weten wat hij nou is. Maar misschien moeten we eens roepen naar Sinterklaas. Ik denk ook dat we een keer allemaal snel moeten roepen. Sinterklaasje, Sinterklaas. Dan stop de klap, je kom maar binnen met je kracht. Ja, zullen we dat Zullen we zingen? dit proberen? Gaan we dat zingen? Ja? 1, 2, 3. Als jullie dat liedje gaan zingen, ga ik op zoek naar Sinterklaas. Je bent tenslotte omroep, Piet. Ja. Dat is goed, Piet. Jullie gaan zingen, dansen, Ja. ik ga op zoek naar Sinterklaas. Zo. Komt-ie! Kijken, waar is Sinterklaas? Waar is Sinterklaas? Ik zoek Sinterklaas. Hebben we hem al gevonden? Wij zijn door de bomen nat, de staat een opgelaas. Heel het avontuur is van Sinterklaas. Die Japonen gaan we zwaaien, zwaaien, zwaaien naar de Sint. Zwaaien, zwaaien, dat doet nog niet het kind. We zingen en we springen hard, we Sinterklaas naar boem. Alle lieve kinderen, zwaaien, zwaaien, dat doet nog niet het kind. We zingen en we Ja, Sinterklaas is op pad. Ja. Zou die nog dat trappetje Ja, opkomen? dat- Of gaat u even helpen? Ja. Natuurlijk, want daar ben ik voor. Sinterklaas, zou een keer in de stad komen? Waarvoor? Dag allemaal. Oh, voorzichtig Sinterklaas. En de muziekvereniging. Sinterklaas is gewoon geklonken als een boekenstond. Ja, en als we mooi gespeeld hebben, dan hebben wij wakker gespeeld. Ik ben wakker in de bibliotheek, wat jullie mooi muziek. Hartstikke mooi, ja. Alleen ik dan in slaap gevallen ben. Was u een spannend boek aan het lezen? Ja, het verhaal van Sinterklaas. Oh, En dat is ja. altijd heel mooi, maar ook wel best spannend. Ja. het is Heeft wel- u trouwens al deze mooie klappen? Ja, ja. En kijk, we kunnen allemaal mooi verkleed zijn. Er is al een dubbelganger van u Ja, dat heb ik gespot. ook gezien, heb ik al even kennis gemaakt. Ja. En we hebben trouwens ook nog hoog bezoek voor u. Ja. Wethouder Jacques Werkman. Oh, meneer Werkman. Ja. En kinderraadslid Broes Loopman. Ook gebeurd. Maar Ja. Sinterklaas, we willen u natuurlijk ook heel hartelijk welkom heten hier in IJzerdijk namens de kinderraad en namens het gemeentebestuur van de gemeente Sluis. Fijn dat u weer in ons midden bent, ook dit jaar weer, dat u weer de weg gevonden heeft om hier te zijn en de kinderen blij te maken met uw komst. Ja. Natuurlijk, Heeft u een goede reis gehad? ik heb een heel goede reis gehad. En om het eigenlijk in Sinterklaas termen te zeggen, het is altijd fijn om in deze dijken te zijn. Kijk, dat Dat is rijdt mooi. me ook bij. Zeker. Ja. Ja, ik vind het hartstikke leuk hier. En als je ziet hoeveel kinderen dat er komen, maar niet alleen. Fijn dat u me wilt ontvangen namens het gemeentebestuur. Dankjewel. Misschien. Dat is altijd wel heel leuk. Want om samen te komen met jongeren op een bepaalde plaats, is hartstikke fijn. En is ook heel goed. Ja. Alle nieuwe starterpiekbogen zijn nog toe, ze lopen steeds te gapen. Kijk, daar komt de Pietermeester aan. 1, 2, 3, 4, komt er nog wat van? La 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 la. Kijk, de ogen zijn nog toe, ze lopen steeds te klapen. Handen in je zij, geef je handen allebei. Tra la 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 la. Tra la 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 la
Geef een hand aan Rondel. En hoeveel jaar ben je al? 7. Maar wat wil je precies vragen? Ik heb 3 pepernoten in mijn mond gegooid. 3 pepernoten, dat is waar. Ik had nu ook de afspraak gemaakt. Dus ik zeg, probeer maar zo'n pepernoten in je mond te maken. Het is 3 keer gelukt. Van de eerste keer ook. Ja, ik ben zo ondersteboven. Pas. Ja, pas. Kijk, zie je, die heeft zo'n grote tromfels erbij. En als hij nu een rondje moet draaien, kijk, dan kan hij makkelijk ronddraaien. Hier op de muziektent. En een heel makkelijk Sinterklaasliedje, zou dat lukken? Dan maak je alleen maar meer in de pan de kopje. Ja, doe je armen heel goed omhoog. Zo hoog als je kan, nog veel hoger. Ja, goed zo! Dans, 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 op en neer, neer, neer. Draai, draai, draai in de ronde nog een keer. Dans, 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 op en neer, neer, neer. Draai, draai, draai in de ronde. Hoi, Gabriel, hoe is het eigenlijk? Vind je het leuk weer dat het een Sinterklaasfeest is? Heb je ook uit de schoenen gezet? Ik heb een beetje Pieter tekort. Want doordat de stoomboot gezonken was, zijn we met een vliegtuig moeten komen en ik wilde niet alle Pieten mee. En nu heb ik wat Pieter tekort, hè. Maar ik zie heel veel kinderen hier, die kinderen met een kleine Pieter-probleem opgelost. Nou, wat is jullie vraag? Ben je voor Ajax of voor Feyenoord? Dat is een hele goede vraag. Ja. Kijk, het is zo, ik kom uit Madrid. Dus ik ben wel voor Real Madrid, hè? Dat woon ik in Madrid. Maar ik heb de kleuren rood en wit. En de rood en wit zijn de kleuren van Ajax. Cadeautjes, ja. Ik kijk even naar de Pieten. Komen er cadeautjes? Waar zijn de cadeautjes? Goed met Sinterklaas. We hebben overal een oplossing voor. Alles komt altijd goed. Ja. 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 En als jullie nog misschien een foto willen met Sinterklaas of met de Piet.